أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Verdere details met betrekking tot de slag van Mu'ta zijn als volgt. Hazrat Auf bin Malik Ashja'i vertelt dat ik reisde met die individuen die samen met Hazrat Zaid bin Haritha vertrokken. Ik ontmoette iemand uit Jemen die alleen een zwaard had. Een andere moslim slachtte een kameel en hij, namelijk de man uit Jemen, vroeg hem om wat van zijn huid die hij hem gaf. Hij vroeg hem om wat huid en maakte er een schild van. Hij zegt dat we dan onze reis voortzetten en in botsing kwamen met het Byzantijnse leger. Eén persoon reed op een bruin paard. Het had een gouden zadel en gouden wapens. Deze Byzantijnse soldaat begon de moslims te roepen. Het Jemenitische individu naderde hem van achter een rotsblok en verlamde het paard van de vijand. Er brak een schermutseling uit en de Byzantijnse soldaat viel. De Jemeniet pakte zijn zwaard, besteeg zijn paard en doodde hem. De moslim doodde hem en nam zijn paard en wapens. Toen Allah de Almachtige de moslims de overwinning schonk, stuurde Hazrat Khalid bin Walid een boodschap naar deze persoon, die de Byzantijnse soldaat doodde. Hij stuurde hem een boodschap en nam wat van zijn proviand. Dat wil zeggen, hij vroeg hem om de buit die hij verkregen had in te leveren. Hazrat Auf vertelt dat ik naar Hazrat Khalid ging en zei: ben jij op de hoogte van het gebod van Allah de Almachtige met betrekking tot dit proviand? Omdat Khalid bin Walid pas onlangs de islam had aanvaard, dachten zij dat hij misschien niet op de hoogte was van het gebod van Allah de Almachtige, dat het toebehoort aan degene die de vijand gedood heeft. Dat wil zeggen, de proviand en oorlogsbuit zouden toebehoren aan degene die de vijand gedood heeft. Khalid bin Walid zei: ik ben me hiervan bewust, maar ik dacht dat het meer was dan wat hem toekwam. Dat wil zeggen, de proviand die hij nam was meer dan zijn deel. Hij zegt: ik vroeg Khalid om deze proviand aan die persoon terug te geven. Anders zal ik deze kwestie aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorleggen. Echter, Hazrat Khalid weigerde de proviand terug te geven. Hazrat Auf zegt verder: vervolgens ging ik naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en informeerde hem over dit incident en ook over het gedrag van Hazrat Khalid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg aan Hazrat Khalid wat hij had gedaan. Hij zei: ik geloofde dat hij meer had genomen dan hem toekwam en nam daarom wat van hem terug. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wat je van hem hebt genomen, geef het aan hem terug. Hazrat Auf overlevert: ik zei: neem het nu van hem, Khalid. Dat wil zeggen, hoe zal je het nu nemen, sinds de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam je heeft opgedragen het terug te geven? Had ik je niet gezegd het terug te brengen? In ieder geval hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Auf dit zeggen tegen Hazrat Khalid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg wat er gebeurde. Hij zegt:
dat hij nogmaals hem het hele incident vertelde. In eerste instantie onthulde hij niet alle details, maar nu vertelde hij hem dat hij hem gevraagd had om de proviant terug te geven, maar dat hij dat niet deed. Hierop werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontevreden en zei: Khalid, geef hem niet alle proviant terug. Eerst had hij hem gezegd de proviant terug te brengen, maar nu zei hem dat niet te doen. Daarna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende voor hun morele training: wil jij mijn aangestelde leiders in deze staat achterlaten, dat jij het zuivere deel van de zaak ontvangt en hen achterlaat met het onzuivere deel? Wanneer iemand is aangesteld als leider, als amir, en dan zeggen dat uw beslissing is juist, en dat de zuiverheid of integriteit van die beslissing bij jou ligt, terwijl elk negatief aspect ervan moet worden toegeschreven aan de leiders, dit is een heel verkeerde houding. Nu je me over deze zaak hebt ingelicht, trek ik het eerdere bevel in en wat Khalid deed was correct. Hier moest de waardigheid van de amir worden gehandhaafd. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat je op deze manier de amir beledigt door te impliceren dat hij verkeerd had gehandeld. Daarom trok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn aanvankelijke beslissing terug. Het is overgeleverd van Hazrat Jabir dat tijdens de slag van Mota enkele moslims werden gemarteld. De moslims verkregen enkele bezittingen van de afgodendienaren als oorlogsbuit. Onder deze voorwerpen was een ring die iemand aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf. Ik vertelde hem dat de profeet sallallahu alaihi wasallam mij die ring had geschonken. Hazrat Khuzama bin Sabit vertelt: ik nam deel aan de slag van Mota. Een van de Romeinen daagde me uit voor een duel en ik versloeg hem. Hij droeg een helm versierd met robijnen. Het was mijn bedoeling om die robijnen mee te nemen. Ik nam ze. En toen ik voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, heb ik hem de robijnen aangeboden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf ze aan mij terug. Hij zegt, tijdens het tijdperk van Hazrat Uthman Ghani radiyallahu anhu, verkocht ik ze voor 1000 dinar en kocht een boomgaard met dat geld. Allama ibn Kathir schrijft dat deze overleveringen duidelijk laten zien dat de moslims in feite oorlogsbuit verwierven. Het kan niet als een totale nederlaag worden beschouwd. Omdat ze oorlogsbuit hebben gekregen, is de kwestie van een nederlaag niet aan de orde. Het was een militaire strategie waardoor ze terugkeerden. Toch wordt er gezegd dat ze goederen van de vijandelijke commandanten in beslag namen en hun leiders doden. Hazrat Khalid bin Walid vertelt: op de dag van de slag van Mota braken 9 zwaarden in mijn hand en slechts 1 breed Jemenitisch zwaard bleef bij me. Allama Mohammed bin Yusuf verklaart dat deze overlevering aangeeft dat de moslims veel van de afgodendienaren doden. Anders konden ze niet aan hen ontsnapt zijn. De moslims waren met slechts 3000, terwijl de afgodendienaren met meer dan 200.000 waren. Dit feit alleen al is een sterk en onafhankelijk bewijs van de superioriteit van de moslims. En Allah weet het beste. Ibn Ishaq heeft verteld dat Hazrat Qutba bin Qatada de commandant was van de rechterflank van het moslimleger. Hij viel Malik bin Rafila aan, de leider van de christelijke Bedouinen, en doodde hem. Hazrat Qutba reciteerde trots Arabische verzen hierover, zeggende: ik sloeg Rafila, de zoon van Arash, met een speer die zo diep in hem drong dat de speer brak. Toen ik een beslissende slag op zijn nek gaf, zakte hij in elkaar als een tak van een salaamboom, een doornige boom. We trokken aan de vrouwen van zijn neven, zoals het hoeden van vee. Hazrat Asma bint Umais vertelde: de dag dat Hazrat Jafar en zijn metgezellen werden gemarteld, kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar ons huis en hij zei: breng me Jafars kinderen.
Ik heb ze voor hem gebracht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam omhelsde hen en tranen begonnen uit zijn ogen te vloeien. Ik zei, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, mogen mijn ouders geofferd worden voor u. Waarom huilt u? Heeft u enige kennis ontvangen over Hazrat Jafar en zijn metgezellen? Hij antwoordde, ja, vandaag is de kroon van het martelaarschap op hun hoofden geplaatst. De verteller zegt, ik stond op en begon te huilen. De vrouwen verzamelden zich om me heen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde toen terug naar zijn huis. Hij zei, vergeet de familie van Jafar niet. Maak wat te eten voor ze klaar. Ze heeft te maken met de dood van haar man vandaag. Met andere woorden, hij droeg de mensen op om die dag voedsel naar hun huis te sturen. Hazrat Anas vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam boven op zijn preekstoel stond en de mensen informeerde van het martelaarschap van Hazrat Zaid, Hazrat Jafar en Hazrat ibn Rawaha. Ze werden diezelfde dag nog gemarteld, ook al was er nog geen extern nieuws van hun martelaarschap aangekomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, nu heeft Hazrat Zaid de banier van de islam opgepakt. Hij legde het incident uit. Hij werd gemarteld. Toen nam Hazrat Jafar de banier van de islam op en ook hij werd gemarteld. Toen greep Hazrat Abdullah de banier van islam en hij werd ook gemarteld. Tranen stroomden uit zijn ogen. Hij zei, totdat de banier van de islam werd opgenomen door een van de zwaarden van Allah. En Allah schonk de moslims de overwinning. In een andere overlevering staat dat Hazrat Yala bin Umayya nieuws bracht over de soldaten van Mota naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, als jij wilt, mag jij mij informeren. Of als je wilt, zal ik je vertellen over wat er met hen is gebeurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat Allah de Almachtige hem ook al heeft geïnformeerd. Wil je het me eerst vertellen, of zal ik je vertellen wat er gebeurd is? Hij antwoordde, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, zegt u het maar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelde het hele voorval aan hem. Hazrat Yala zei, ik zweer bij degene die u met de waarheid heeft gezonden. U heeft geen enkel deel gemist van de gebeurtenissen die plaatsvonden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, Allah verhief de aarde voor mij, tot ik de strijd met mijn eigen ogen zag. Ik zag ze in een droom. Ze lagen rustend op bedden van goud. Ik zag het bed van Hazrat Abdullah bin Rawaha en het leek een beetje scheef. Ik vroeg, wat is de reden hiervoor? Ik kreeg te horen dat de andere twee recht vooruit waren gegaan. Maar Abdullah had enige aarzeling getoond en ging toen verder. De aarzeling van hem was genoemd in een eerdere preek. Hij had zelf verklaard dat er een gedachte bij hem was opgekomen dat hij misschien niet moest vechten. In een andere overlevering staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, Jafar, Zaid en ibn Rawaha werden voor mij gebracht. Ze waren in een tent gemaakt van parels. Ik zag Hazrat Zaid en Hazrat ibn Rawaha, hun nekken waren licht gebogen. Maar Hazrat Jafar stond rechtop en zijn nek was niet gebogen. Mij werd verteld dat toen de dood de eerste twee naderde, zij het vermeden, alsof zij zich ervan wilden afwenden. Maar Hazrat Jafar deed dat niet. In plaats van zijn armen gaf Allah de Almachtige hem twee vleugels, waarmee hij door het paradijs dwaalt, waarheen hij maar wil. In een andere overlevering staat dat telkens als Hazrat Abdullah bin Umar Abdullah, de zoon van Hazrat Jafar, begroette, hij zou zeggen, vrede zij met u, o zoon van degene met twee vleugels. Terwijl hij details van een specifieke zaak noemde, verklaarde Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, als het om moeilijke zaken gaat, begrijpen sommige mensen ze en anderen niet. Zij die verstand van zaken hebben, moeten het uitleggen aan hen die het niet weten. Of zij weten het niet, omdat ze er niet over nadenken, of misschien omdat hun harten niet klaar zijn om de zegeningen van de Almachtige God te ontvangen, vanwege hun eigen zonden. Deze moeilijke onderwerpen zijn meestal van tweeërlei aard. Het eerste is intellectuele materie.
Dat zijn verfijnde filosofische kwesties. Neem bijvoorbeeld het concept van Gods eenheid. Een aspect dat iedereen kan begrijpen, dat God één is. Maar de spirituele fijne kneepjes voorbij dit alles, hoe Gods eenheid invloed uitoefent op elke handeling van de mens, vereist iemand die bezeten is van goddelijke kennis. En om deze kennis te vergaren heb je een geleerde nodig. Niet iedereen kan de subtielere punten opgraven, maar iedereen zal zeker begrijpen dat de Heilige Koran niet meer dan één God onderwijst. De Almachtige God verklaart in de Heilige Koran dat God één is. Dan zijn er problemen die voortkomen uit vragen die niet noodzakelijkerwijs op kennis gebaseerd zijn, maar uitgedrukt zijn op een manier van spreken die bekend staat als metafoor of vergelijking. Bepaalde kwesties zijn niet academisch van aard, maar hebben betrekking op belangrijke zinnen en uitspraken die mensen gewoon niet begrijpen. Als ze verwoord worden, begrijpen sommigen uiteindelijk het tegenovergestelde van wat de bedoeling was. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt verder, leken komen tot verkeerde interpretaties door een gebrek aan begrip, ver verwijderd van de ware connotatie. Bijvoorbeeld, Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu geeft een voorbeeld, dat er een voorval plaatsvond in het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen, tijdens de expeditie naar de Levant, stuurde de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid bin Haritha als bevelhebber van het leger en kondigde aan dat als hij gemarteld zou worden, dan zou Hazrat Jafar bin Abi Talib de leiding nemen. En als hij ook gemarteld wordt, dan moet Abdullah bin Rawaha de leiding nemen. Dus wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gezegd, kwam uit. En alle drie, Hazrat Zaid, Hazrat Jafar en Hazrat Abdullah, werden gemarteld. Hierna nam Hazrat Khalid bin Walid de leiding en keerde veilig terug met het leger. Toen het nieuws van hun martelaarschap Medina bereikte, begonnen de vrouwen en ouders van de martelaren van deze strijd te huilen en verdriet te uiten, terwijl zij binnen de grenzen van de sharia bleven. De boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, alleen als een uiting van medeleven, en niet zo dat de vrouwen zich zouden verzamelen en op één plaats beginnen te huilen, zei, er is niemand om over Jafar te huilen. Jafars familie was aanwezig, dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam condoleerde hen gewoon. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu verklaart, door deze verklaring is de bedoeling van de profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam zeker niet dat iemand zou huilen om Jafar, maar dat ook hij in hem een broer had verloren. En als hij dan niet huilde, zij dit verlies met geduld zouden moeten dragen. Hij probeerde hen uit te leggen dat als er een familielid was van Hazrat Jafar, het de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of Hazrat Ali was, en dat Hazrat Jafar zo'n uitzonderlijk man was, dat het niet gepast was om luid te huilen bij zijn overlijden. Nog werd dit gezien bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, nog bij Hazrat Ali. Ze kenden en bezaten een diep begrip. Daarom was het misschien om de boodschap over te brengen. Zie hier, mijn broer werd ook gemarteld in deze strijd, maar ik weende niet. Dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, er is niemand om over Jafar te huilen. Toen de metgezallen hiervan hoorden, omdat ze diep gepassioneerd waren om elk gebod van de profeet sallallahu alaihi wasallam uit te voeren, gingen ze naar hun respectieve huizen en vertelden de vrouwen van hun huishouden te stoppen met wenen en in plaats daarvan te gaan huilen bij het huis van Jafar. Dus toen alle vrouwen zich verzamelden bij het huis van Jafar en een rumoer begonnen te maken, hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het lawaai en vroeg wat er gebeurde. De metgezallen antwoordden, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wat u eerder zei over dat er niemand is om over Jafar te huilen. We hebben onze vrouwen naar het huis van Hazrat Jafar gestuurd en ze huilen daar. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam antwoordde, dat bedoelde ik niet. Ga en weerhoud hen ervan. Ik bedoelde alleen dat we niet huilden, dus jullie allemaal zouden dit verlies ook met geduld moeten dragen. Dus ging er iemand naar hen toe en zei dat ze moesten stoppen. Als antwoord zeiden de vrouwen, wie ben jij om ons tegen te houden? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft vandaag zijn verdriet geuit, zeggende, er is niemand om te wenen over Jafar, en toch kom je ons tegenhouden. Bij het horen van dit antwoord presenteerde het individu zich opnieuw voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu vervolgt, omdat sommige mensen al te graag zelfs de kleinste zaken aan anderen doorgeven. En dus toen ze dit antwoord gaven, ging hij onmiddellijk naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei tegen hem dat zij weigerden naar zijn instructies te luisteren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, doe stof op hun hoofden. Dit was een metaforische uitdrukking, wat betekent om ze te laten en niets tegen hen te zeggen. Ze zullen snel moe worden van hun huilen en stil worden. Maar mogen Allah hem genadig zijn,
Hij verzamelde stof in zijn mantel om letterlijk te vervullen wat werd gezegd en begon het uit te gieten op de hoofden van de vrouwen. Ze riepen, gek, wat ben je aan het doen? Hij antwoordde, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft bevolen dat er stof op jullie hoofden wordt gelegd. Dus dat zal ik zeker doen. Hier werd wat figuurlijk werd gezegd letterlijk genomen. Toen Hazrat Aisha dit te weten kwam, vermaande ze de man en zei, je hebt de werkelijke betekenis ervan niet begrepen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedoelde dat zij met rust gelaten moeten worden. En na verloop van tijd zouden ze vanzelf weer kalmeren. Hij bedoelde zeker niet dat je letterlijk stof op hen moet gaan werpen. Dit was een metaforische uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toch begon hij letterlijk met stof te gooien. Soms begrijpen mensen de essentie van metaforen en idiomen niet. Hier heeft deze man gefaald te begrijpen door gebrek aan inzicht, maar Hazrat Aisha heeft het duidelijk uitgelegd. Soms worden woorden letterlijk genomen en zijn tegen de ware realiteit van de betekenis. Als gevolg daarvan wordt de uitkomst volledig veranderd. Dit incident illustreert ook de diepe liefde van de metgezellen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft verwezen naar dit incident op een andere plaats en verklaart: toen de metgezellen hun vrouwen stuurden naar het huis van Hazrat Jafar om te rouwen, toonde het de diepe genegenheid die zij koesterden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zij stonden niet stil bij de diepere betekenis van de woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over wat hij eigenlijk bedoelde. In plaats daarvan zeiden ze onmiddellijk tegen hun vrouwen hun eigen verdriet achter te laten en om deel te nemen in het verdriet van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hieruit kan men de diepe liefde achterhalen die zij hadden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Bij het horen van het woord, geen geluid van rouw komt uit het huis van Jafar, voelden ze dat het verkeerd was om te treuren over het martelaarschap van hun familieleden en voelden dat het ware verdriet het verdriet was, ervaren door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu verklaart, hoewel dit een klein incident lijkt, maar zelden vind je zo'n krachtige en diepgaande uitdrukking van liefde. Dit waren de mensen wier diensten altijd voor de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stonden. Dat wil zeggen, hun offers werden getuigd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En ze hadden zo'n diepe liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat geen enkele wereldse relatie hun toewijding kan evenaren. Als je de zaak vanuit een werelds perspectief bekijkt of vanuit het standpunt van het menselijk gevoel, lijkt het erop dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam meer aandacht had moeten geven aan de gevoelens van die vroege gelovigen. En dat zijn liefde voor ons, dat wil zeggen wij die in een later tijdperk geboren zijn, en vergelijking veel minder had moeten zijn, omdat ze hun liefde voor hem altijd zouden uiten en hun uitdrukkingen waren voor zijn ogen. Echter, de grenzeloze liefde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zo grenzeloos als menselijke liefde ooit kan zijn, liet hem niet toe om het moreel van degenen die later zouden komen te laten verslappen. Dat wil zeggen, hij liet zelfs de moed van ons niet wankelen. In feite liet de liefde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs het moreel van de middelste generatie van de umma niet verslappen. Als zodanig, bij een gelegenheid in een bijeenkomst, verwees de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar degenen die na hem zouden komen in deze woorden: mijn broeders, zij die na mij komen, zij zullen van dien aard zijn. Toen de metgezellen dit hoorden, ontstond er een gevoel van afgunst in hun harten. Zij vroegen nederig: zijn zij uw broeders en wij niet? Zij vroegen: zijn zij uw broeders en wij niet? Wij blijven in uw gezelschap, en toch noemt u ons geen broeders, terwijl u degenen die later zullen komen uw broeders noemt? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: jullie zijn mijn metgezellen, zij zijn mijn broeders. Jullie zijn mijn metgezellen en zij zijn mijn broeders. Hij zei toen: is deze zegen minder dat jij mij met jouw eigen ogen aanschouwt en het geloof dient in mijn aanwezigheid? Voorwaar, dit is een machtige gunst aan jou geschonken. En wat hen betreft die mij niet zullen zien en na mij komen, laat me ook iets over hen zeggen. Laat me ook iets zeggen voor hun comfort, zodat hun harten zekerheid vinden en hun geesten opgewekt worden. Op deze manier heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de moraal van de gelovigen in de laatste dagen opgebeurd. Dus bedenk hoezeer hij je moed gaf door te zeggen:
Ik weet niet of het eerste deel van mijn umma beter is of het laatste. मैं नहीं जानता मेरी उम्मत का पहला हिस्सा बेहतर है या आखिरी हिस्सा बेहतर है. Er zijn nog meer overleveringen over de martelaren van Mota. In zijn historische werk Al-Bidaya wa Nihaya noemt Allama ibn Kathir de martelaren van Mota en vermeldt dat het aantal martelaren in de slag bij Mota 12 was. Hoewel sommige overleveringen een groter aantal noemen, toch blijft het een buitengewoon wonder dat twee legers tegenover elkaar stonden. Ene strijdend voor de zaak van Allah met slechts 3000 man en de tegenpartij telde 200.000 man. Bestaande uit 100.000 Romeinen en 100.000 christenen. Desondanks werden slechts 12 moslims gemarteld, of een zeer klein aantal, terwijl een grote menigte ongelovigen naar de hel werd gestuurd. Hazrat Khalid verklaarde dat op die dag 9 van zijn zwaarden braken in het gevecht en slechts een enkel Jemenitisch zwaard weerstond de intensiteit van de strijd in zijn handen. Men kan zich alleen maar voorstellen hoeveel ongelovigen hun lot hebben ondergaan door de slag van die messen, wat betreft de terugkeer van de moslims naar Medina en hun ontvangst door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het is vastgelegd dat op de terugweg het moslimleger langs een dorp met een fort passeerde. Bij hun eerste vertrek, bij hun heenreis, was een van de moslims gemarteld door de inwoners van deze plaats. De moslims belegerden het totdat ze het veroverden en Hazrat Khalid doodde de leiders ervan. Toen het moslimleger eindelijk terugkeerde uit Mota, ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met verscheidene metgezellen uit om hen te verwelkomen. Maar toen ze terugkeerden, uitten sommige mensen hun ongenoegen, boos vragend waarom het leger geen martelaarschap had bereikt, bewerend dat er geen overwinning was. Sommigen gingen zelfs zo ver dat ze stof op de soldaten gooiden en hen beschimpten. O jij, die op de weg van Allah vluchtte. Hierop verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: zij zijn niet gevlucht, maar zij zijn degenen die zullen terugkeren om te vechten. Hazrat Abdullah bin Omar vertelt dat toen het moslimleger terugkeerde uit Mota, hij ook onder hen was. In een andere overlevering zegt hij: we schaamden ons omdat we dachten dat we gevlucht waren. Het leek ons dat we het slagveld hadden verlaten. Hoewel de vijand zich uit eigen beweging uit die locatie had teruggetrokken, achtervolgden de moslims hen niet. In plaats daarvan grepen ze de kans om terug te keren en namen een strategische beslissing die, hoewel wijs, door sommigen verkeerd werd geïnterpreteerd als een daad van terugtrekking. Deze personen zelf verklaarden dat ze zich schaamden. Ze dachten dat ze van het slagveld waren gevlucht. Sommigen uitten hun angst. Zij beweerden dat als zij terugkeerden naar Medina, ze mogelijk geëxecuteerd zouden worden. Zo gingen zij Medina binnen, stiekem, 's nachts en verborgen zich. Sommigen voelden zo'n diepe schaamte dat toen ze 's nachts de stad binnenkwamen, ze zich verborgen hielden. Toch verlangden ze ernaar om voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te komen en vergiffenis te vragen. Als ze vergeven waren, dan zouden ze vrede hebben. Anders besloten ze ofwel terug te keren, voorbereid op de strijd, of helemaal te vertrekken. Voor het Fajr-gebed presenteerden zij zichzelf voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij vroeg wie ze waren, antwoordden ze verlegen: wij zijn degenen die gevlucht zijn. Ze schaamden zich en gaven daarmee toe dat ze tot de gevluchten behoorden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam corrigeerde hen en zei: nee, jullie zijn degenen die zijn teruggetrokken om te hergroeperen en een nieuwe aanval te lanceren. Ik ben jullie steun. Of volgens een andere overlevering: ik ben de steun van elke moslim. Bij deze vriendelijkheid kusten ze zijn handen, geraakt door zijn liefdevolle gedrag. Daarna wordt er nog een expeditie, bekend als de Sariya van Hazrat Amr bin al-As, genoemd. Deze expeditie vond plaats in Jamadi al-Thani 8 Hijri, hoewel sommige verslagen suggereren dat het plaatsvond in 7 Hijri. Behalve Ibn Ishaq zijn de meeste geleerden het erover eens dat deze expeditie de slag van Mota opvolgde, die zelf plaatsvond in Jamadi al-Ula 8 Hijri. De reden achter deze expeditie was dat het nieuws de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte van de stam van Banu Qada, die een aanval voorbereidde aan de rand van Medina. Banu Qada
Een Qatanitische stam woonden voorbij Wadi al-Qura, ongeveer 10 dagen reizen van Medina. In dit verband wordt verder gemeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr bin al-As zond om hen te onderwerpen. Hazrat Amr bin al-As, de zoon van As bin Wa'il, een vooraanstaand leider uit Mekka, had de islam omarmd in 7 Hijri, of volgens een ander verslag 8 Hijri. Hazrat Amr vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem instrueerde om zijn kleren en wapens te verzamelen, verklarend: O Amr, ik ben van plan je aan te stellen als bevelhebber over een leger. Allah zal je buit geven en je beschermen. Hazrat Amr antwoordde: ik heb de islam niet omarmd voor rijkdom. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: hoe voortreffelijk is rechtmatige rijkdom voor een rechtschapen persoon, voor een rechtschapen man. Hoewel hij de islam niet omarmde op zoek naar rijkdom, als Allah de Almachtige het hem schenkt, is het inderdaad een zegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verzamelde een leger van 300 muhajirin en ansar onder het bevel van Hazrat Amr, inclusief 30 ruiters. Hij voorzag Hazrat Amr van een witte standaard en een extra zwarte vlag. Hij adviseerde Hazrat Amr om de stammen van Bali, Uzra en Balqain aan te moedigen en hen onderweg bij zich proberen te voegen. Hazrat Amr was bijzonder bedreven in oorlogvoering en de kunst van het vechten. Het was om deze reden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem aanstelde als bevelhebber. Een andere reden voor het sturen van Hazrat Amr op deze expeditie was dat aangezien zijn grootmoeder tot de Bali-stam behoorde, dit hem in staat zou stellen positieve relaties met hen te onderhouden. Het zou hem in staat stellen positieve relaties met hen te onderhouden. Het moslimleger reisde 's nachts en verborg zich overdag tot het bereiken van een bron genaamd Salasil in het Juzam-gebied. Vandaar de alternatieve naam van de expeditie, Sarya Zat al-Salasil. Er zijn verslagen van het vragen om versterkingen van Medina tijdens deze expeditie. Bij het naderen van de bron realiseerden de moslims zich dat de vijandelijke troepenmacht aanzienlijk groot was. Hazrat Amr stuurde Hazrat Rafi bin Makith naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om versterkingen te vragen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereidde een banier voor Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah voor en zond hem aan het hoofd van 200 muhajirin en ansar, waaronder Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar. Hij droeg Hazrat Abu Ubaidah op om zich bij aankomst bij Hazrat Amr te voegen, zich verenigend als één leger onder zijn bevel zonder meningsverschillen. Deze instructie moest ervoor zorgen dat de twee legers samenwerkten om te voorkomen dat er oneenigheid ontstaat. Hazrat Amr zou de commandant blijven. In de details van dit incident staat dat sommige moslims verzamelden brandhout om een vuur aan te steken om zich tegen de kou te beschermen. Maar Hazrat Amr verbood het. Volgens een overlevering, toen Hazrat Amr hen verbood een vuur aan te steken, werd Hazrat Umar woedend door dit bevel en was van plan om hem te confronteren. Maar Hazrat Abu Bakr weerhield hem, uitleggend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr had aangesteld specifiek vanwege zijn militaire expertise. Bij zijn terugkeer informeerde Hazrat Amr de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij het vuur verbood om te voorkomen de vijand te waarschuwen voor hun bescheiden aantal, uit angst dat ze extra versterkingen zouden roepen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam prees hem. Hoe dan ook, in de details staat dat de moslims verder gingen, vijandelijk gebied binnendringend en hen overmeesterend. Toen de moslims de locatie bereikten waar vijandelijke troepen zich zouden hebben verzameld, vluchtte de vijand toen ze hoorden dat ze waren aangekomen. De moslims achtervolgden hen, stuitten op een klein contingent, vielen hen aan en versloegen hen, waardoor de overgebleven vijanden zich verspreidden. De moslims kampeerden in de regio
stuurden cavalerie tegen alle gemelde vijandelijke bijeenkomsten, keerden terug met vee, zoals geiten en kamelen. Uiteindelijk begonnen de moslims hun reis terug naar Medina. Hazrat Amr stuurde Auf bin Malik Ashja'i vooruit om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te informeren over hun veilige terugkeer en de details van de strijd. Een andere genoemde expeditie is die van Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah, die plaatsvond in Rajab 8 Hijri. Aan het einde van zijn boek heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib een lijst met voorgestelde onderwerpen samengesteld, volgens welke deze expeditie plaatsvond in Rajab 8 Hijri, wat overeenkomt met november 629. Deze expeditie heeft ook alternatieve namen. Het wordt ook wel Sariya Siful Bahr genoemd en Sariya Khabat. Siful Bahr betekent kust van de zee. Omdat de metgezellen hun kamp opsloegen aan de oevers van de Rode Zee, wordt deze expeditie Sariya Siful Bahr genoemd. De naam Khabat met de betekenis bladetend leger ontstond omdat op een gegeven moment tijdens deze expeditie de metgezellen gedwongen werden om te leven op bladeren vanwege de extreme schaarste aan voedsel. De leider van deze expeditie was Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde hem samen met een leger van 300 Muhajirin en Ansar naar een tak van de Banu Juhana. Hazrat Umar maakte ook deel uit van dit leger. De Banu Juhana woonden op een plaats genaamd Qabaliya. Qabaliya ligt op een afstand van een reis van 5 nachten vanuit Medina langs de kust. De reden voor deze expeditie is dat een karavaan van de Quraysh uit Mekka, die graan vervoerde, langs de kust reisde van Syrië naar Mekka. En er dreigde een aanval door een stam uit Juhana. Dit was in de tijd dat het verdrag van Hudaybiyah van kracht was. En omdat de Juhana bondgenoten waren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, handelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met grote voorzichtigheid en stuurde uit voorzorg een veiligheidscontingent, zodat niets in de weg zou staan van de karavaan die uit Syrië kwam. Nog zouden de Quraysh in staat zijn om een excuus te maken over de vrede en over het schenden van het verdrag. Zij werden gezonden als bewakers voor de karavaan van de Quraysh, zodat de stam die daar woonde onderweg hen niet zouden aanvallen, aangezien het verdrag van Hudaybiyah van kracht was. En hun bescherming was een noodzaak. Ze moesten zich aan het verdrag houden. En dus stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een contingent van 300 soldaten om hen te beschermen. De veilige doorgang van de karavaan van de Quraysh verzekerend. Dit laat duidelijk zien dat de metgezellen er niet op uit waren om met iemand te vechten. Dus tijdens een verblijf van meer dan 15 dagen wordt er geen melding gemaakt van gevechten. Details over het vertrek voor deze expeditie en voorzieningen die opraakten zijn als volgt vermeld. Hazrat Jabir vermeldt met betrekking tot deze expeditie: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zond ons. Wij waren 300 ruiters en onze leider was Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. We vertrokken en hadden nog maar een korte afstand afgelegd toen onze voorraden opraakten. Hazrat Abu Ubaidah instrueerde dat alle voorraden verzameld moesten worden. En welke voorraad voedsel iemand ook had, het moest worden voortgebracht. Dus het werd verzameld en het was gelijk aan 2 zakken dadels. Hazrat Abu Ubaidah zou ons elke dag een beetje te eten geven, totdat ook dat opraakte. Dan zouden we elk 1 dadel krijgen. De verteller zegt: ik vroeg Hazrat Jabir, stilt 1 dadel jouw honger? Hij zei: toen we zelfs dat niet hadden, voelden we de afwezigheid van zelfs maar een enkele dadel. Toen we niets meer hadden, begonnen we de waarde van zelfs maar 1 dadel te beseffen. Volgens een andere overlevering, Hazrat Jabir zei: we zouden de hele dag op dezelfde dadel zuigen en dan zouden we water drinken. Hiermee konden we tot de nacht door. Hazrat Jabir verklaart: we namen de wacht over de karavaan van de Quraysh om deze te beschermen. We hebben een halve maand aan de kust doorgebracht en we ervoeren grote honger in die mate dat we zelfs bladeren aten. Vandaar dat dit leger bekend stond als Jashul Khabat, wat het bladetende leger betekent. Hij zegt: door dit dieet werden we zwak
en onze lippen en het gebied rond onze monden raakten gewond. हमारी इस खुराक की वजह से In de mate dat één persoon zei और हमारे dat als ze geconfronteerd zouden worden door de vijand in die staat, ze niet eens in staat zouden zijn om naar hen toe te bewegen vanwege hun uitputting. से मुकाबला हो जाता तो हम इस मुशक्क़त की वजह से जो हमें करनी पड़ती Ze zouden hen niet onder ogen hebben kunnen komen. कोई मुकाबला ना कर Er is ook een vermelding van het offeren van kamelen voor voedsel. खुराक के लिए Hazrat Jabir verklaart, er was een persoon in het leger die 3 kamelen slachtte in 3 dagen voor de mensen om te eten. Toen hield Hazrat Abu Ubaidah hem tegen. Geschiedenisboeken geven aan dat deze persoon Hazrat Qais bin Saad was. ने उसको रोक दिया Hazrat Qais bin Saad zei, wie zal dadels van mij kopen in ruil voor een kameel? Ik zal de kameel hier slachten, maar ik zal het bedrag ervan in Medina geven. Met andere woorden, bij het zien van de staat van honger van de metgezellen, zei hij dat hij een kameel zou kopen en die zou offeren om voedsel voor iedereen te regelen. Hazrat Omar was aanwezig en hij zei, ik ben verbaasd over deze jongen, omdat hij geen rijkdom heeft. Toch geeft hij de rijkdom van anderen uit. Hoe zal hij dit bedrag aanbieden bij thuiskomst? Hij heeft geen eigen boomgaard. Hazrat Qais kwam een persoon uit Johanna tegen en hij zei tegen hem, verkoop mij een kameel. Daarna kocht hij kamelen van de stam daar, zeggend dat wanneer hij naar Medina ging, hij het bedrag in dadels zou offeren. De man zei, ik weet niet eens wie u bent. Hazrat Qais zei, ik ben Qais bin Saad bin Ubadah. De man zei, je hebt je goed voorgesteld door je familieachtergrond voor te stellen. Ik ben bevriend met Saad, leider uit Yathrib. We zijn allebei vrienden. Hazrat Qais kocht 5 kamelen voor 5 hopen dadels, wat overeenkomt met ongeveer 750 kilo dadels. Hij zei dat we hem getuigen moesten geven, want er moeten borgstellers zijn. Hierop werden enkele metgezellen van de Muhajirin en de Ansar zijn getuigen. Hazrat Umar weigerde getuige te zijn, vanwege het feit dat de rijkdom niet eens van hem was, maar van zijn vader. Hij sprak over dadels, maar de dadelboomgaarden waren van zijn vader. Hoe zou hij ze dan kunnen geven? Hoe dan ook. Toen het leger terugkeerde naar Medina, vroeg Hazrat Saad aan Hazrat Qais, wat deed je toen de metgezellen honger hadden? Hij zei, ik heb een kameel geofferd. Hazrat Saad vroeg, wat heb je dan gedaan? Hazrat Qais zei, ik heb nog een kameel geofferd. Hazrat Saad vroeg, wat heb je dan gedaan? Hazrat Qais zei, ik heb nog een kameel geofferd. Hazrat Saad vroeg, wat heb je dan gedaan? Hazrat Qais zei, toen werd mij gezegd te stoppen. Hazrat Saad vroeg, wie heeft jou tegengehouden? Hazrat Qais zei dat het Hazrat Abu Ubaidah was. Toen vroeg hij, waarom hield hij je tegen? Hazrat Qais zei, hij zei dat ik geen rijkdom heb. Het is eerder de rijkdom van mijn vader. Hazrat Saad zei, ik zal je 4 boomgaarden geven. Hierop werd zijn vader gelukkig. Hij zei, ik zal je 4 boomgaarden geven. De minste van hen zal voor jou 50 hopen dadels opleveren. Dit was een behoorlijk aantal honderden kilo's. Hazrat Saad heeft het opgeschreven en Hazrat Abu Ubaidah samen met anderen werden getuigen gemaakt. Een persoon van de Banu Johanna kwam ook samen met Hazrat Qais naar Medina. Hazrat Saad gaf hem dadels, een rijdier en gaf hem kleren om te dragen. Hazrat Jabir zegt dat toen het nieuws hier van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, hij zei, vrijgevigheid maakt deel uit van de aard van deze familie. Hazrat Sayyid Zainul Abidin Sahib schrijft in uitleg over dit incident, het grote geduld getoond door de metgezellen in een staat van extreme honger en het niet confronteren van een karavaan of stad voor voedsel is het bewijs dat deze expeditie niets te maken had met enige vorm van strijd, noch vonden hun zuivere zielen tirannie toelaatbaar. Met andere woorden, die zuivere zielen vonden geen rechtvaardiging voor wreedheid en dwang. In ieder geval, Allah de Almachtige schiep ook een middel in die tijd om hun honger te stillen. In dit verband staat er geschreven dat Hazrat Jabir verdere details vermeldt over deze expeditie. Hij zegt zelf, de zee wierp voor ons een vis uit ter grootte van een kleine berg, Amber genaamd. Amber verwijst naar een grote vis, die een walvis genoemd kan worden. Allama Zuhri verklaart, Amber is een zeer grote walvis en zijn lengte kan oplopen tot 50 meter.
Hazrat Jabir vertelt dat zij een halve maand lang het vlees ervan aten. En volgens een andere overlevering 18 dagen, of een hele maand. Ze aten zijn vlees tot ze terugkwamen en wreven zijn vet op zijn lichaam, tot hun lichamen weer vol waren nadat ze verzwakt waren door uithongering. Hazrat Jabir verklaart, de ogen van de walvis waren als grote potten. We haalden er verschillende potten vol olie uit en sneden grote delen van zijn lichaam af. Daarna verkochten we het vlees op de markt. Met betrekking tot het zitten in het oog van de walvis zijn er 2 soorten overleveringen. Hazrat Jabir vertelt, 6 van ons slaagden erin om in het oog van de walvis te zitten, terwijl in een andere overlevering staat dat 30 mensen erin slaagden om erin te zitten. Hazrat Abu Ubaidah stak 1 van zijn ribben omhoog en volgens 1 overlevering nam hij 2 ribben. Hij zei toen tegen de langste man, Hazrat Qais, om op de hoogste kameel te zitten. En ze gingen er onderdoor en kwamen niet eens in de buurt om het aan te raken. Met betrekking tot de terugreis naar Medina verklaart Hazrat Jabir, toen we naar Medina terugkeerden, vermelden we de walvis aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde, jullie moeten eten, van welke proviant dan ook, verleend aan jou door Allah de Almachtige. En als je iets over hebt, geef ons dan ook wat te eten. Iemand van hen gaf een portie aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij at ervan. Hiermee is dit incident beëindigd. Het was mijn bedoeling om dit snel af te ronden, zodat ik ook over andere onderwerpen kan spreken. Echter, begrafenisgebeden, evenals die van martelaren, moesten tussendoor vermeld worden. Hierdoor zijn er nog enkele overleveringen overgebleven en op het einde zal er melding gemaakt worden van de verovering van Mekka. Hoe dan ook, deze verslagen gaan door. Op dit moment wil ik vandaag nogmaals terugkomen op wat ik ook in de preek van afgelopen vrijdag heb gezegd met betrekking tot het huidige conflict tussen Pakistan en India, dat uitgebreid doorgaat. Bid voor verzoening en het gevestigd worden van vrede tussen hen. De wapens die tegenwoordig in oorlogen worden gebruikt zijn zodanig dat ze ook burgerlevens vernietigen. In feite worden burgers gedood als gevolg van het huidige militaire conflict dat zich ontwikkelt. Bid daarom dat beide naties tot verzoening komen en zichzelf beschermen, grotere verliezen te voorkomen. In dit verband is het ook belangrijk om rekening te houden met het feit dat mensen de neiging hebben om vrijuit hun eigen standpunten en meningen te uiten op sociale media, online platforms en via andere elektronische media. Er is veel meer kwaad dan enig voordeel. Mensen denken wat ze uiten van grote betekenis is, maar Ahmadis moeten zich hiervan onthouden, omdat het uiten van zulke standpunten schadelijker is dan de voordelen. Als iemand echt graag zijn mening wil geven, dan moet het er een zijn die vrede en harmonie bevordert. Tegen het einde van zijn leven schreef de beloofde Messias ﷺ een boek, een boodschap van vrede, die ook de boodschap bevatte van het bevorderen van vrede en harmonie. Dus, elke Ahmadi moet dit in gedachten houden en hiernaar streven. Mogen Allah de Almachtige iedereen beschermen tegen het verlies van onschuldige levens. Het lijkt er ook op dat bepaalde grootmachten ook het vuur van de oorlog tussen hen proberen aan te wakkeren, om ze te verzwakken en ook om de verkoop van hun wapens te bevorderen. Mogen Allah de Almachtige iedereen beschermen tegen hun kwaden. Bid ook voor de mensen in Palestina. Mogen Allah de Almachtige middelen van gemak voor hen scheppen. En mogen ze in staat zijn vreedzaam in hun land te kunnen leven. Het lijkt er echter op dat er geen mogelijkheid is om vrede te sluiten. In feite proberen ze hen daar weg te krijgen en alle machten zijn hierbij betrokken. Mogen Allah de Almachtige wijsheid schenken aan de moslimlanden, zodat ze allemaal verenigd worden, omdat veel problemen hierdoor kunnen worden opgelost. Landen die van mening zijn dat ze niet beïnvloed zullen worden als er een wereldoorlog uitbreekt, hebben het mis. In feite zal het iedereen in zijn kudde opnemen.
Daarom moet iedereen zichzelf behoeden voor deze valse waarneming. Mogen Allah de Almachtige iedereen hiervoor behoeden. In elk geval, zoals ik altijd heb gezegd, ligt de enige ware oplossing in het zich wenden tot de Almachtige God. Dit is de enige weg die hen kan redden. Er is geen andere manier dan dit. Mogen Allah de Almachtige iedereen de mogelijkheid geven om dit te doen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر